We staan vandaag in Cadzand-Bad en Sluis. De stelling van de week luidt: nieuwbouwwoningen zouden uitsluitend voor eigen gebruik moeten zijn. Ja, ik vind het een beetje een lastige stelling. Want ik denk dat er wel een goede balans zou moeten zijn tussen nieuwbouwwoningen en recreatiewoningen. Dus ik denk niet uitsluitend. Wel een deel van, maar niet alles. En hoe denk je dat de balans nu is voor verhuur tegenover eigen gebruik? Ik denk dat er eigenlijk nu gewoon nog te weinig regels zijn. Dus eerst regels opstellen en dan pas kijken naar die balans. Dat is een beetje het verhaal met toeristisch verhuur nu, denk ik. I could subscribe to this argument because I find it rather unfair that so many people have to live in rented houses or apartments because they can't afford an own construction building home, and it's too easy for those who are already have already a property to invest to make their capital growing, and make it even more expensive for the others to have the possibility to buy something on their own. So I think it would be more fair if everybody would have advantages to live in his own property, and would be more taxed or penalized if he wanted to invest into construction to make money out of people's impossibility to own an own property. And what is your own position here? We are with the family, 2 kids and my wife on holiday for 3 days in a hotel. In sommige gevallen wel, in andere weer niet. Want huizen moeten beschikbaar kunnen blijven voor jongeren ook die een betaalbaar huis kunnen kopen. En in de grote steden is dat niet altijd het geval. Dan staan er vaak huizen leeg of worden verhuurd. En, zodat ze helemaal geen kans krijgen om zelf een huis te betrekken. En in de streek hier aan de kust. Ja, daar is het natuurlijk zo, er wordt heel veel gebouwd aan vakantiewoningen. Terwijl mensen daar niet het hele jaar dan in wonen. En dat is gewoon jammer. Er wordt veel verhuurd, maar dat kennelijk mag wel gebouwd worden. En er zitten restricties op de bouw, voor de gewone bouw. En dat wringt een beetje. Da kann man geteilter Meinung sein. Also ich kann das verstehen, das wird in Domburg ja teils praktiziert. Aber ich sage mal, für Cadzand lebt auch durch den anderen Tourismus, und wir, die Eigentümer hier sind, der Häuser, würde ich sagen, käme uns nicht so zu Pass. Gut, ich bin bald im Rentenalter, da könnte ich sagen, aber ich könnte mir nicht vorstellen, hier mein ganzes Leben lang von Januar bis Ende Dezember zu leben. Ja, dafür ist die Infrastruktur nicht gut genug, unter anderem. Und wo leben Sie? Aachen. Ja, also 2,5 Stunden van hier. Ja. Ja, mijn mening is daar eigenlijk een beetje gedeeld over. Omdat als men een jonge koppel is, heeft men niet het geld om een huis te kopen. En wij zijn natuurlijk Belgen, en Belgen hebben een baksteen in hun maag, zoals ze zeggen. En wij ijveren ook allemaal voor een eigen woning. Maar om nu direct een nieuwe woning te kopen als je jong bent, dat is moeilijk natuurlijk. Als uw vrouw behelst dat de markt op tweedehandswoningen, als ik het zo mag noemen, dan ook nog bestaat voor de jonge koppeltjes aan een woning te kunnen raken, kan dat? Ja. Ja, want dat is behelst dat. Dan voor mij ijver ik er inderdaad voor, in het kader van natuurbehoud en zo, ijver ik erover om nog zo weinig mogelijk nieuwbouw te creëren. Dus inderdaad, laat ons eerst het patrimonium gebruiken dat we hebben en enkel nog nieuwbouw creëren waar het echt nodig is eigenlijk. Lijkt me niet meer als logisch. En dat bedoelt u in verband met onderverhuur? Ja. Er is een nijpend tekort aan huurwoningen, in de sociale sector. En ik denk dat dat niet meer als logisch is. U ziet het, we zijn ook nog even in Oostburg geweest. De meeste mensen zijn het met de stelling geheel of gedeeltelijk eens. Nieuwbouwwoningen uitsluitend voor eigen gebruik. Dit was het weer, tot de volgende week.